Hi, in deze aflevering ga ik dieper in op het eerste aandachtspunt dat ik heb benoemd in de vorige aflevering, namelijk hoe persoonlijke ontwikkeling jou versterkt in het kunnen omgaan met onzekerheid en stressvolle situaties. Nou, dit is een praktisch voorbeeld. Stel je voor dat een grote klant jou van de een op andere dag opzegt. Zal dit een hele grote mate van stress veroorzaken. Als je hebt gewerkt aan je persoonlijke ontwikkeling, dan zal je niet zo gauw in paniek raken. Je zal bijvoorbeeld een adempauze nemen, de feiten bekijken en dan met je team aan de slag gaan voor een nieuw plan. Dit geeft niet alleen jouw rust, maar ook je team en het vergroot het vertrouwen van je team dat er een vervolgplan is. In de volgende aflevering ga ik in op aandachtspunt nummer 2. Tot de volgende keer.